Want echt de belangrijkste reden om hier te komen is dus omdat we zo'n beetje een jaar zijn na het ondertekenen van die onderlinge regeling. Een samenwerkingsovereenkomst met 4 landen, waar natuurlijk Aruba ook een van de ondertekenaars was. En waarin we hebben afgesproken met elkaar dat we gezamenlijk gaan werken aan het doorvoeren van hervormingen die goed zijn voor de versterking van de landen. En het leek dus een heel goed moment om nu even te gaan kijken, niet alleen naar de vraag van wat hebben we gerealiseerd, wat hebben we bereikt in de afgelopen tijd, maar ook wat staat ons nog te doen in de komende jaren, want die onderlinge regeling loopt nog 2 jaar. En het is natuurlijk ook belangrijk om met elkaar door te kijken naar de toekomst. Nou, hier op het eiland, in het land Aruba, heb ik gesproken met in ieder geval een 3-tal bewindspersonen. Natuurlijk met de minister-president, met de minister van Financiën, mevrouw Maduro, en met de heer Kroes van Onderwijs. En ik heb met hen een aantal thema's doorgesproken, waarvan eigenlijk de hoofdlijn is dat we met elkaar heel duidelijk zijn in het onderschrijven van het belang van die hervormingen. En het doorvoeren daarvan, het realiseren daarvan. En vooral ook te zorgen dat we dat op een hele duurzame, structurele manier doen. Dus niet dat we een paar projecten doen om iets te verbeteren, maar dat we vooral ook met elkaar kijken hoe kunnen we dat doen op een manier die ook resultaten voor de toekomst, waar we resultaten voor de toekomst behouden. En we hebben dus ook daar verdere afspraken over gemaakt. Niet alleen maar wat is er bereikt hebben we bekeken en daar zal ik iets meer over vertellen, maar vooral ook hoe willen we nou in de komende tijd daarin verder. En daarvan hebben we ook steeds gezegd dat we dat ook gezamenlijk willen blijven doen. Dus bijvoorbeeld met minister Maduro heb ik ook afspraken gemaakt dat we verder gaan samenwerken om het belastingstelsel weer verder te versterken, te versimpelen vooral ook en te kijken hoe we de inkomsten kunnen verhogen. Ik heb dus eigenlijk wel gezien dat die onderlinge regeling tot nu toe veel gerealiseerd heeft. We hebben met elkaar echt hervormingen bereikt die ontzettend belangrijk zijn. Dat is vooral ook op basis van heel veel gezamenlijkheid gedaan. Ik heb gesproken met ook de mensen, de medewerkers van de teams vanuit de ministeries die met elkaar gewerkt. Op basis van respect en vertrouwen en gezamenlijkheid is er gewoon heel veel gebeurd. En ik heb ook heel veel gedreven mensen gezien, niet alleen maar de politici, maar ook de mensen die het werk echt dagelijks moeten doen. Die met ontzettend veel enthousiasme hebben gewerkt. En dat is natuurlijk super fijn, want ze hebben ook al veel bereikt. Nou, wat is er dan gebeurd? Hè? We hebben gezien dat er veel bereikt is op het gebied van de belastinghervormingen, zoals dat introductie van die BBO aan de grens. Het afschaffen van allerlei vrijstellingen, het zorgen dat er ook achterstanden worden ingehaald op basis van de bezwaarschriften. Nou, dat is ook zeker iets waar we samen met het TWO goed aan gewerkt hebben. Ik ben bij AZV geweest, daar hebben ze een goede presentatie gegeven, ook over dat zorgakkoord wat er bereikt is in de afgelopen tijd. Hoe er een systeem is gemaakt op basis waarvan er meer inzicht is, samen met alle partijen in de zorg, over wat mogen we nou verwachten, hoe die zorgkosten zich gaan ontwikkelen. Nou, die zullen nooit dalen. We zien overal ter wereld, maar hier natuurlijk ook dat zorgkosten hoger worden. Maar vooral hoe kunnen we ze beheersbaar houden, dat is een belangrijk thema. En ook een van de onderwerpen dus van het landspakket. We hebben een hele enthousiaste presentatie gekregen over de herinrichting van de overheid. Hoe kunnen we zorgen dat helder is wat de taken zijn die de overheid moet doen? Wat zijn de kerntaken? Waar moeten we wellicht de markt meer werk laten doen? Hoe zorgen dat er voldoende capaciteit is? En niet onbelangrijk ook hebben we daar gezien dat met de stappen die nu al gezet zijn het ziekteverzuim enorm verlaagd is. Het aantal non-actieve ambtenaren sterk is teruggebracht.